Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Pisas hoopt op hulp uit Nederland. Gisteren was er een persconferentie met minister-president Rob Jetten van Nederland samen met de Curaçaose minister-president Gilmar Pisas. En daarbij heeft Curaçao aangegeven dat ze voor hulp in de probleemwijken naar Nederland kijken. Pisas wil gebruik maken van Nederlandse kennis, maar zei tijdens de persconferentie dat er ook naar Nederland wordt gekeken voor financiële bijdragen. Premier Rob Jetten zei daarna dat Nederland zeker wil helpen, maar vooral met expertise, dat de hulp niet financieel zou zijn. Pisas had toen net uitgelegd dat toen hij aantrad er meerdere slechte wijken op het eiland dringend hulp nodig hadden. Hij gaf aan, toen hij opgroeide in Soto, was er ook hulp voor die wijk en dat heeft hem goed geholpen voor de rest van zijn leven. Door meerdere tegenslagen heeft Curaçao geld moeten uitgeven aan noodsituaties. Is er minder geld nu voor de wijken, terwijl dat volgens Pisas heel belangrijk is. Daarom wordt er naar Nederland gekeken. En Jetten die gaf aan, het is heel interessant, we kijken welke uitdagingen er liggen. We hebben kennis en expertise en daarmee zullen we ook helpen. Daadwerkelijk geld voor armoedebestrijding, dat zal niet snel worden gegeven. Maar later in deze uitzending hebben we nog meer hierover in een deel van de persconferentie met Jetten. Jetten bereid om samenwerking aan te passen. Een ander opmerkelijk nieuws tijdens de persconferentie is het feit dat premier Rob Jetten bereid is om samenwerkingsafspraken tussen de 4 landen binnen het Koninkrijk Nederland aan te passen. Hij bevestigde dat dit jaar de eerste jaarlijkse Koninkrijksconferentie moet komen tussen de 4 landen, Sint Maarten, Aruba, Curaçao en Nederland. Dan zal er ook gesproken worden over meer gelijkwaardigheid. Pisas en Jetten zeiden allebei dat ze daar nog concrete stappen voor willen zetten. We zijn beide mensen van concrete actie en er moeten daden daadwerkelijk worden uitgevoerd. Pisas nam onder meer het democratisch deficit en de geschillenregeling. Dat als er binnen het Koninkrijk van de 4 landen Nederland iets wil, het heel moeilijk is dat de andere eilanden dan zeggen van nou, wij zijn met z'n drieën, we zouden het graag anders willen zien. Daar moet aan gewerkt worden en Jetten zegt daar open voor te staan. Camelia Reumer zegt dat het compleet verkeerd van Nederland is. Waar gaat het over? Over de resolutie van de VN. Nederland heeft voorafgaand aan die resolutie, waarin slavenhandel tot de ergste misdaad tegen de menselijkheid bestempeld, geen contact gehad met de Caribische landen. En dat had volgens Suzy Camelia Reumer wel gemoeten. Dit is onacceptabel, mag nooit meer gebeuren. Premier Pisas moet het in een pittige brief aan Nederland laten weten. Ik heb daarom een debat aangevraagd. Zo zei Camelia Reumer tegen de NOS in Nederland. De resolutie is door Nederland niet aangenomen omdat Nederland op het standpunt is dat je geen hiërarchie in menselijke drama's moet plaatsen. Dus je kunt niet zeggen dat slavernij erger is dan de jodenvervolging enzovoort. Dus daarom hebben ze niet voorgestemd. Maar het opmerkelijk is dat er geen overleg is geweest met de 4 landen in het Koninkrijk, tussen de 4 landen in het Koninkrijk. En de minister van Buitenlandse Zaken van Nederland, minister Berendsen, zei dat de communicatie daarover met betrokkenen beter had gekund. Premier Jetten zegt dat dit niet de schoonheidsprijs heeft verdiend. Scooterrijder van 55 omgekomen bij verkeersongeluk. Dat gebeurde gisteren. Toen moest de politie uitdrukken nadat er een melding was binnengekomen van een ongeluk op de kruising van de Schottegatweg Oost en de Plutostraat. Uit onderzoek blijkt dat een chauffeur linksaf sloeg op de kruising, met als gevolg dat hij in botsing kwam met de scooter die uit de tegenovergestelde richting kwam. De bestuurder van de scooter liep meerdere verwondingen op en ambulancepersoneel dat ter plaatse kwam kon niets meer voor het slachtoffer doen. Treurige zaak, sterkte voor de familie. De man die is overleden is Sharon Harreman, 55 jaar oud. Boot met 19 opvarenden gezonken. Het zijn opmerkelijke beelden die vandaag in de extra stonden. Van het jacht Alexia was onderweg naar Klein Curaçao, ter hoogte van Hambrak in het gebied van Oostpunt. Begon de boot met ongeveer 19 personen aan boord water te maken. De kapitein probeerde terug te keren naar Curaçao, maar slaagde daar niet in.
Vervolgens begon het jacht te zinken. Op het moment dat het jacht begon te zinken en bijna volledig onder water verdween, kwamen boten in de omgeving te hulp om de mensen aan boord te redden. De boot kon niet meer gered worden. Platforma Bandabouw wil antwoord in 2 weken. Afgelopen woensdag is er een manifestatie geweest bij Domeinbeheer. Dat was georganiseerd door Platforma Bandariba. En ik zei net Bandabouw, maar het moet natuurlijk Bandariba zijn. En zij willen een antwoord op hun vragen, want ze hebben een brief gegeven aan minister Charles Cooper, minister van VVRP, aan Gairo Martens, directeur van Domeinbeheer, en aan Dwiegno Puriel, secretaris-generaal van de VVRP. Zij staan achter een groep burgers die al jaren wachten op antwoord van Domeinbeheer met betrekking tot legalisatie van de grond, verdeling van de grond, aanvragen voor landbouwgrond en aanvragen voor een perceel om een eigen huis te bouwen. Platforma Bandariba zegt dat het onaanvaardbaar is dat de mensen zo lang moeten wachten en willen binnen 2 weken antwoord op hun brief. Statenlid Sint Maarten gearresteerd. Dat is vandaag gebeurd. Oud-minister Omar Odli en zijn broer Malik Odli zijn gearresteerd in verband met afzonderlijke onderzoeken naar een vermeende mishandeling tijdens de carnavalsfestiviteiten in Carnaval Village in april van dit jaar. Volgens een persbericht van de politie heeft de Nationale Recherche Odli gearresteerd als onderdeel van een lopend strafrechtelijk onderzoek naar openbare mishandeling. Het is helaas niet het enige incident wat op Sint Maarten de afgelopen dagen naar buiten is gekomen over statenleden. Zo hebben we een hoog opgelopen handgemeen gehad in het parlement deze week tussen Ardwell Iron en Dimar Labega. Ook is er gisteren het nieuws naar buiten gekomen dat parlementariër Francisco Lacruz ruzie had in een restaurant en waarbij de politie daadwerkelijk moest ingrijpen. En dan is er nog al wat langer geleden zaak waarbij Ryan Peterson, ook parlementariër, verdachte is in verband met een incident in een nachtclub. En dat heet in het Engels een nightclub brawl, dus een vechtpartij in een discotheek. Het zijn allemaal incidenten waar parlementariërs mee te maken hebben. Omar Odli is nu de enige die daadwerkelijk gearresteerd is. Maar het geeft wel aan dat er soms sprake is van hoog oplopende emoties bij de politici. Wij houden het nieuws voor u in de gaten. Nemen nu een break. Zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met de persconferentie van minister-president Rob Jetten. Hij gaf gisteren een persconferentie samen met de Curaçaose premier Kilmar Pik Pisas. Daarbij ging hij in op zijn bezoek. Hij heeft in 7 dagen alle 6 Caribische eilanden van het Koninkrijk bezocht. En in het bijzonder op het bezoek hier op Curaçao. Daarna stelde ik hem de vraag wat Nederland kan doen, wat Nederland kan helpen met de bestrijding van armoede op Curaçao. Kijk naar de volgende fragmenten. Hardy, goedemiddag allemaal. Ik ben nu zo'n 1,5 dag op Curaçao geweest, maar het voelt langer, want we hebben echt een heel erg mooi, intensief en vol programma met elkaar gehad. En ik ga vanmiddag met hele waardevolle inzichten terug naar Nederland. Ik heb de afgelopen dagen gesproken met gouverneur De Kort, met premier Pisas en zijn ministers, met de voorzitter van de Staten en leden van de Staten van Curaçao, waar tal van onderwerpen voorbij zijn gekomen. Het ging natuurlijk ook over de geopolitieke spanningen die zeker ook deze regio raken op het gebied van veiligheid, maar ook door hogere kosten voor het levensonderhoud. Een belangrijk onderwerp dat we samen zullen blijven beetpakken.
Het nieuwe Nederlandse kabinet dat kort geleden is aangetreden heeft een hele duidelijke visie over de samenwerking binnen het Koninkrijk. En het is belangrijk om die gedachte van Nostra un Reino ook echt concreet handen en voeten te geven. En dat gaan we inderdaad doen door te beginnen met een jaarlijkse Koninkrijksconferentie. En de eerste wordt later dit jaar ingepland. En daarmee krijgen de 4 landen van het Koninkrijk, Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten, een vast moment om met elkaar te spreken over thema's die ons allemaal raken. En dan gaat het om echte samenwerking op basis van gelijkwaardigheid en wederzijds respect. En de premier en ik zijn allebei ook wel van de praktische en pragmatische aanpak. Dus we willen dan ook concrete resultaten per thema met elkaar bespreken. En van alle programmaonderdelen de afgelopen 1,5 dag wil ik er 2 uitlichten. Ten eerste het bezoek aan marinebasis Parera vanochtend. Als landen in het Koninkrijk hebben we elkaar namelijk heel hard nodig om gezamenlijk de grenzen van het Koninkrijk te bewaken. En het is goed om dat hier te zien met de commandant van de zeemacht in het Caribisch gebied en al zijn medewerkers, onder andere ook bij de gezamenlijke kustwacht, hoe we daar dag en nacht aan werken. Het tweede bezoek dat ik zou willen noemen is het Tula Museum, waar ik vandaag weer heb gezien hoe indrukwekkend die plek is om daar het verhaal van het slavernijverleden te blijven vertellen, maar ook de helden uit die tijd te eren en die verhalen ook een persoonlijk gezicht te geven, zodat ze ons kunnen inspireren voor het hier en nu. En hoe we ook samen die gezamenlijke toekomst beter vorm kunnen geven. En ik kan er tot slot natuurlijk niet omheen dat we de volgende maand allemaal enorm uitkijken naar het WK voetbal. En de unieke situatie dat maar liefst 2 landen uit 1 koninkrijk daaraan deelnemen. Curaçao is hier terecht heel trots op, maar dat zijn wij aan de andere kant van de plas ook. Want hoe mooi en bijzonder is het dat straks in al die Amerikaanse stadions niet alleen het Wilhelmus, maar ook het Hymne de Curaçao wordt gezongen. En hoe mooi zou het zijn als die oranje golf van onze supporters wordt versterkt met de Blue Wave. En ik hoop dat we samen mooie successen kunnen vieren. En ik heb het gisteravond ook al gezegd, maar ik zeg het nogmaals. De minister-president heeft me beloofd, Curaçao gaat Duitsland verslaan. Daar zijn we ook in Nederland heel blij mee. Premier Pisas, ik wil u heel hartelijk danken voor de gastvrije, vrolijke ontvangst, de mooie open gesprekken die we hebben gevoerd en de hele concrete onderwerpen waarmee we samen aan het werk willen. Dat past helemaal volgens mij binnen ons koninkrijk. Dus Masha, dank je. Minister-president Jette, u noemde het net al, hè, die armoede en de bezoeken aan de wijken. We weten allemaal, er zijn 4 landen in het Koninkrijk en er is altijd een andere relatie tussen Nederland en Bonaire, Saba en Statia. Wat kan Nederland doen voor Curaçao en Aruba en Sint Maarten op dat gebied? We hebben net het batterijpark Hofje Mooi van Aqualectra, het kunstwerk daar onthuld als ceremoniële opening. Ik vind dat een heel mooi voorbeeld hoe we samen kunnen werken. Ik was 3 jaar geleden hier als minister van Klimaat en Energie. Toen hebben we met elkaar in het fort een MOU getekend om te kijken hoe Nederland Curaçao kan helpen bij duurzame energieprojecten. Zodat het eiland onafhankelijker wordt, maar ook de prijs van elektriciteit voor Curaçaoënaars uiteindelijk naar beneden kan. En dus dan kun je toch als Nederland een partnership met Curaçao aangaan om op die manier bij te dragen aan een sterke economie en het beheersen van de cost of living. En de minister-president heeft mij vandaag zijn inspiratie laten zien over de nation building en de aanpak in de wijken. Waar gaan we vast en zeker nog over doorpraten om te kijken of dat Nederland daar nog bij kon ondersteunen. Dan is het aanstaande zondag de 5e editie van de Distinguished Gentleman's Ride. Dat is een bijzondere optocht met motoren waar mensen heel netjes gekleed gaan en daar zit een bijzondere gedachte achter. Zo legt Frits de Borg van Distinguished Gentleman's Ride uit. De achterliggende gedachte is, net als ik vorig jaar heb gezegd, gaat om de bewustwording van prostaatkanker. Het is eigenlijk ook bedoeld voor de mentale gezondheid, de algehele gezondheid bij mannen. Maar op Curaçao wil ik toch heel veel aandacht besteden aan de bewustwording over prostaatkanker. Ik heb het gevoel dat er heel veel mannen op het eiland of te laat komen voor behandeling of in denial zijn. Ja. En natuurlijk heerst er over het hele onderwerp een beetje een taboe. Ja. En dit is natuurlijk een mooie vehikel om dus op deze manier de gezondheid van mannen
onder de aandacht te brengen. Ja. En met name ook de zeg maar, prostaatkanker. Het is niet iets waarvan je je moet schamen of waarvan je moet zeggen van nou, ik denk het niet. Gewoon, als je twijfelt, laat je onderzoeken. Absoluut niet. En ik ben eigenlijk zelf survivor van prostaatkanker. En dat is al 6 jaar geleden en ik sta hier gewoon omdat ik op tijd was. Omdat je op tijd was. Op tijd was. En mannen die dus wat voor signaal ook krijgen vanuit hun lichaam dat er iets aan de hand is, die moeten gewoon even naar de dokter gaan. En als daarbij het toucheren ter sprake komt of dat gedaan moet worden, gewoon doen, er is helemaal niks mee. Nee. Zet het gevoel van je af dat het een Dat het ongepast is of dat je het niet dat wil. hoort bij je gezondheid. Ja. In ieder geval het helpen van je tenminste als je dan ziek zou zijn. Ja, want Dus- het alternatief is dat je er niet op tijd bij bent en dat heeft hele erge gevolgen. Exactament. Dus Ik vind het een hele mooie boodschap en je hebt het vorig jaar al gezegd, maar we blijven het we benaderen. blijven het benaderen. Omdat het Ja. iets is waar mensen elke dag... En ook dit jaar wil ik eigenlijk me ook richten op de echtgenotes van de mannen. De echtgenotes hebben namelijk veel beter zicht op wat hoe hun man zich gedraagt thuis. Ja. En ik denk dat de vrouwen ook een bijzondere invloed kunnen zijn op hun man. Om ze te bewegen, aandacht te besteden aan dit onderwerp. En Als gewoon het- naar de dokter. En gewoon naar de dokter gaan. Ja. En dan hebben we ook nog voetbal, want de knock-out fase van Fundación Vicentini WK 2026 voor kids is aangetreden. En daarover spraken we met Remco Vicentini, die aangeeft dat er vanaf zondag ook weer gevoetbald wordt in het stadion van Subt. Wat het toernooi betreft, we hebben de voorbereiding gehad. Ja. Knock-out fase Ja, staat ja, voor de deur. ja, ja. 17 mei. Ja, dat is wel iets hoor. Kijk, je begint natuurlijk op 19 en 26 april met de groepsfasewedstrijd. Ja. Nou, iedereen tevreden natuurlijk, iedereen kan meedoen. Ja. Alle groepswedstrijden worden gespeeld, die ook dadelijk in juni het echte WK Ja. speelt. Maar ja, daar kunnen er dan maar 32 van Ja. overblijven. Dus aanstaande zondag 17 mei beginnen we met de knock-out fase. En dat betekent dat van de 12 pools de beste 2, de nummers 1 en de 2 en de 8 beste nummers 3 van de 12 pools strijden aankomende zondag 17 mei in het SJPT-stadion die we omgeturnd hebben in het Mexicaans, Canadees, Amerikaans en Curaçao-stadion. Ja. Speciaal de knock-out fase gaan spelen en ze spelen natuurlijk weer om een ronde verder te komen. En mensen kunnen gewoon komen kijken. natuurlijk. Uiteraard. Het is voor Curaçao, het is Ja. voor de mensen. En wat ik heel leuk vind, is dat er veel mensen op afkomen en ook de kinderen stimuleren, voor welk land ze ook spelen. Ze geven de kinderen echt het gevoel dat ze erbij horen. En ja, dat vind ik gewoon kippenvel. Dat vind ik het mooiste wat er is. Zit Curaçao nog bij de laatste 32? Ik wist dat die vraag zou komen. Maar ik zou bijna zeggen, gelukkig Ja, wel. gelukkig. Wel. Voor het toernooi misschien. Maar aan de andere kant, ze zijn op het nippertje door naar de knock-out fase, moet ik zeggen. En Nederland? Nederland is ook door. Is ook door. Nee, maar goed. Allemaal vertegenwoordigd Ja. in het land. En het gaat van Iran tot Oezbekistan. Prachtig, succes. Ja, dankjewel. En als u naar de website gaat, ziet u ook nog een deel van het interview met Vicentini, waarin hij ingaat op de maatschappelijke werkzaamheden rondom dit toernooi. Heel interessant om te bekijken. Kijk even naar de website van Extra of op de Facebookpagina, dan kunt u dat volgen. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want op Cuba wordt geprotesteerd tegen de langdurige stroomuitval. U ziet beelden waarbij mensen bij gebrek aan stroom zaken in brand zijn gaan steken en daarbij ook protesteren. Dat is gebeurd nadat er al lange tijd steeds de stroom op is. De oliereserves die door Rusland waren gestuurd zijn ook op, zo heeft de energieminister laten weten. En hij omschreef de situatie als zeer gespannen. De impact van de blokkade schaadt ons aanzienlijk, omdat we nog steeds geen brandstof ontvangen. Dat is de blokkade die Amerika heeft ingesteld. En juist op dit hoog opgelopen moment heeft de CIA-directeur Cuba bezocht. Het hoofd van de CIA bezocht donderdag Cuba. En dat is bijzonder omdat de Central Intelligence Agency centraal staat in de decennia lange strijd tussen de Verenigde Staten en Cuba. Maar de directeur Radcliffe is aanwezig en hij spreekt met verschillende topfunctionarissen op Cuba.
En het is niet helemaal duidelijk wat precies de CIA wil gaan doen. Maar het eiland kapt met voortdurende stroomuitval als gevolg van de brandstofblokkade, juist van Amerika, van Donald Trump. En Trump heeft herhaaldelijk laten blijken dat hij de communistische regering van Cuba wil omverwerpen. En ook zou hij de 94-jarige broer van Fidel Castro, Raúl Castro, willen aanklagen. Het loopt hoog op, maar voor de mensen op Cuba is het vooral heel vervelend dat ze zonder stroom zitten. We houden het nieuws voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Dat doen we weer aanstaande maandag. Dan zijn we weer met Access Journaal bij u. Allerbeste, fijn weekend. Dag.